Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Peter Brouwers, Caravan en Camperservice. Ja, na 2 jaar mag het eigenlijk weer, of eigenlijk na 3 jaar. Hè. En de Schumanmarkt. Na 50 jaar gaat het weer helemaal los vandaag. En we gaan eens even een kijkje nemen, want als er wat te sjoemelen valt, dan is het hier. En dit jaar is het alleen aan de winkeliers. Dus er staan geen vreemde mensen met telefoonhoesjes en allemaal van dat gerei. Het is puur de winkeliers die hun keldertje leegmaken of hun magazijn. We gaan kijken. Gaat u mee? Komt dat zien, we hebben alles voor 10. We hebben schoenen, topjes, riemen, oorbellen voor €10 en de laatste stuks aan kleding €20. En hoe loopt het? Ja, goed. En dadelijk al bijna los. Laat gaan, laat gaan. Laat gaan. Verzenos. Wat heb je allemaal vandaag? Wat ik allemaal heb vandaag hier, ik heb Tiffany en Glas en Lood. En we hebben een winkeltje op de Heilige Geeststraat, nummer 8, Tiffany Shop Wim. En daar wordt het allemaal vervaardigd. Kijk, ik krijg een beetje Gaudi gevoel. Een Gaudi gevoel? Nou, Kleurtjes en zo. oh ja, maar Tiffany is heel erg gekleurd, hè? Tiffany is gewoon lekker gekleurd en gezellig. En als je een Gaudi gevoel hebt, ja, dan moet je naar Barcelona, hè? Want daar is het park. En die doet allemaal mozaïeken, maar dat doe ik ook thuis. En ja, dat heb ik hier niet bij me. En het is lekker druk, mensen hebben er zin in, het is leuk. Super weer, wat wil je nog meer? Pasco, na en dan lange tijd mogen we weer, hè? Ja, fantastisch hè. Ja, het heeft 2 jaar geduurd. Dit is het 41ste jaar dat ik eigenlijk meedoe en min 2 jaar. Dus dat is eigenlijk de 39ste keer dat ik actief meedoe. 2 jaar mocht het niet. Nee, je pakt lekker uit, hè? Dus ja, een hele lange tijd, ja. Dan, Modeshows gedaan en demonstraties gedaan van haren, scheren. En nou de laatste jaren doe ik band, muziek en wat bier en drank. Tof, terrasje erbij. Gezellige boel. Ja, ontzettend gezellig. Dit was een doodstuk van de Schumanmarkt, vond ik. Dus ik heb daar muziek in gegooid. De laatste jaar, 10 jaar nou, zo doe ik daar iets met muziek. Ja, dat is erg leuk. Goed aangeslagen. Maar je bent heel blij dat het weer mag. Ja, ik denk dat iedereen blij is. Ja, iedereen is al ieder dorp heeft nou een eigen festival vanaf dit jaar. Voorheen was dat niet. Nou, overal is wat, hè. Iedereen wil weer, hè. Dus de bedoeling was om een jaarlijks evenement te maken, waardoor dat hele vergunningsstelsel een beetje... Aangepast wordt, ja. Bijzondere vergunning wordt het dan, ja. Dat klopt, dan gaan ze erbij nemen, ja. Vind ik goed. Mooi nieuws, toch? Ja, fantastisch. Ja, ik las het vanochtend al in de krant. Dus ja, nou, daar ben ik wel blij mee. Alle klanten bij mij krijgen een kopje cactusthee. Omdat het een leuke geste is voor de cactuswinkel uiteraard. En de cactusthee is heel gezond. Hij zorgt heeft een aardend karakter. Hij zorgt ervoor dat je bloedzuiverend en rustig. Het is een hele schone thee zonder verdere toevoegingen. Een goede groene thee uit India. Cactusvijgen uit Mexico. En cactusbloesem uit Mexico. En dat is alles wat erin zit, verder geen rotzooi. Dus, je kunt het ook goed s'avonds drinken. Je kunt het prima s'avonds drinken, er zit ook bijna geen theïne in. Hoe smaakt het? Ja, pittig. Ja, apart. Ja, het is een lekker thee. Ja, het ruikt ook heel erg lekker. Ik heb nog niemand gezien tot nu toe die hem niet lekker vond. Dus het is echt een aanrader. En ik heb hem hier in de winkel. €3,50 voor een zakje. Kijk, daar gaat het toch. Super lekker. Dus, en je hebt maar een theelepeltje nodig voor een hele kan, zoals deze. Zo. Er zit in een liter. Een liter, ja. 1 theelepel voor een kan, inderdaad. Hij trekt ongeveer 7 minuten, 7, 8 minuten. Maar hij kan ook 1 uur staan of 2 of 3 uur staan. Dan hij wordt niet vies of bitter of wrang. En waar kan je dat naderhand kopen? Bij mij in de winkel. Oh, hier in de winkel kunt je kopen. Oké. Ja, je cactusijs, hè? Want dat had je nog te goed van ons. Ja, precies. Het cactusijs. Het cactusijs is inderdaad gelukt en klaar. Het is een sorbetijs geworden. Gemaakt met behulp van de thee. Want cactussiroop is wereldwijd niet te krijgen. Althans, ik heb mijn best gedaan, maar ik heb het nergens kunnen vinden. Dus ik heb het aan de hand van de thee ijs laten maken. Speciaal voor deze markt. En tot nu toe vindt iedereen het super lekker. Het is een sorbetijs zonder melk, dus ook voor degenen die een lactose-intolerantie hebben, kunnen dit ijs gewoon eten.
Ga je daarna ook mee door of weet je dat nog niet? Ja, ik vind het heel leuk om dat te blijven doen. En ik denk dat het zolang het vakantie is en zolang het op zaterdag mooi weer is, wil ik op zaterdag in ieder geval cactusijs verkopen. Ik vind het er wel bij passen bij de cactuswinkel dat er ook cactusijs is. Ik heb natuurlijk mijn thee al en dan nu ook het cactusijs erbij. Nou, lijkt me een goede match en een goede combi. En zeker nu voor de zomer. Dus het plan is om het elke zaterdag te hebben. But you have just to know how it feels. It's easy to say, it's never to say. I guess I kinda like the way you help me escape. De bloemetjes en de bijtjes op de Schumanmarkt, hè? Ja, klopt. Ik heb de honing uit Roermond, dus eigenlijk in Maasnieuw woon ik. En ik heb mijn bijen, die zijn overal in Roermond. Dus dit is meer lokaal, kan ik niet. Een hele mooie lokaal streekproduct. Vertel eens, wat heb je allemaal? Nou ja, ik heb honing, maar ik heb ook zeepjes. Ik heb bijenwaskaarsjes. Ik heb propolis tinctuur. Ik heb bee-wraps. Kun je gebruiken in plaats van plastic, dus heel goed voor het milieu. Honingsnoepjes. En heb ik ook verschillende cadeaupakketjes van honing. Heel mooi wekbotten. Maakt een hele mooie cadeautip voor mensen. Heb ik ook wat kleine sieraadjes. Alles over de bijtjes. Die vind ik leuk. Dus, bloemetjes dan de bijtjes. ja, precies. En als local ondernemer, het is leuk hier op de markt te staan en echt mijn klanten te zien. Dus het is een mooie dag. Waar kunnen we het allemaal krijgen? Nou, bij mij kun je ook thuis. Breedeweg 15 in Maasnieuw woon ik. Dus daar verkoop ik aan de deur. En ik sta hier morgen nog een keer. Dus altijd te vinden. Ik ben Imkerij de Bijdrage, dus op een website, imkerijdebijdrage.nl. Heb een website, kun je daar kijken om mijn producten zien. Dus, Ja, lekker bezig. ja, ik ben er bezig bij. Ja, en ook, ik heb ook handwerkproducten. Oh, wat gaat? Dat is mijn winterwerkjes. Als ik ben niet bezig met de bijtjes in de winter, dan ben ik bezig om haakwerkjes. Ik doe kraamcadeautjes. Dus ik doe ook bestellingen voor mensen. Dus als je bent op zoek voor iets leuks, dan kan je altijd contact met me opnemen. Op de Schumanmarkt, wat is jullie boodschap? Ja, wij zijn Hartpatiënten Nederland, de grootste patiëntenbelangenorganisatie in Nederland voor hartpatiënten. Wij zijn al heel wat jaren gevestigd in Roermond. En ja, wij willen daarom graag meedoen aan de Schumanmarkt, een heel mooi en leuk lokaal evenement. En we willen onze boodschap daar graag onder de aandacht brengen. Want wij adviseren en begeleiden hartpatiënten namelijk in de breedste zin van het woord. En op die manier kunnen we ook hartpatiënten in Roermond helpen. En dat willen we graag uitdragen vandaag. Ja, dat is wel grappig, want ik heb ooit bij de wieg gestaan met meneer Van Overveld. Oh ja, dat is een hele tijd geleden dan, denk ik. Dan is de wereld weer klein, ja. Ik ben Marlie van Overveld en ik ben inmiddels de derde generatie van Overveld binnen de organisatie. Wat doen jullie precies allemaal als vereniging, als organisatie? Nou, wij informeren hartpatiënten als er bijvoorbeeld misstanden zijn in de zorg, maar ook van bijvoorbeeld goede ontwikkelingen, medische ontwikkelingen, etc. We adviseren en begeleiden in de breedste zin van het woord. Bijvoorbeeld op het gebied van leefstijl, daar besteden we heel veel aandacht aan leefstijladvies. Het vrouwenhart, dat helaas toch vaak kan afwijken van het mannenhart en waardoor vaak verkeerde diagnoses worden gesteld. Wachtlijstbemiddeling, als mensen inderdaad op wachtlijsten staan die onaanvaardbaar lang zijn. En eigenlijk in de breedste zin van het woord ook mensen met elkaar verbinden. Dus we organiseren hele mooie reizen, hartbrugreizen. Het zijn reizen met net ietsje meer. En op die manier helpen we eigenlijk in de breedste zin van het woord. De eerste hartbrug was naar Houston, hè? Ja, dat klopt helemaal. U heeft een goed geheugen inderdaad. In de jaren 70 inderdaad, toen ook de Hartpatiëntenvereniging, zo heette het destijds, is opgericht, hebben wij inderdaad luchtbruggen naar Houston en naar Londen gehad. Omdat in Nederland toen hele lange wachtlijsten waren op het gebied van hartoperaties. En op die manier hebben we honderden mensen kunnen redden, omdat waren echt levensreddende operaties. En dat was inderdaad in onze begintijd. En nu bestaan we inmiddels al 52 jaar en nog steeds zetten we ons met hart en ziel in voor hartpatiënten. Ja, gewoon hier, je zal wel heel tevreden zijn, hè? Ja, zeker. Het weer is prachtig, de mensen zijn tevreden.
Ik denk dat we wat leuks op de kaart hebben gezet voor Roermond en voor de binnenstad. Ik ben heel tevreden, heel blij. Ja, volgend jaar weer natuurlijk. Hopelijk wel. Er zijn altijd wat verbeterpuntjes. En om iedereen tevreden te houden, ja, dat lukt nooit. Maar we doen heel erg onze best. Volgend jaar zeker weer. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.